Wij zijn van start gegaan met nummer 1. Dus Janika Frida Z. Fijne Mary. Komt binnen met veel houding, veel ritme in de benen. De stap is actief en komt sterk vanuit het achterbeen. We vinden wel dat hij onder het zadel iets spanning houdt in de stap, waar we aangespannen vonden dat hij zijn pas nog net even wat mooier afmaakt. In de draf laat hij zien dat hij veel trik in de benen heeft. De achterbeen komt goed sterk onder. Het zal, als we heel kritisch zijn, zal hij in de draf, daar maakt hij nog wel veel knieheffing, dat we zeggen van, hij zal het onderbeen nog iets meer mogen uitleggen. In de galop maakt hij veel sprong en springt ook heel goed met de achterbenen onder, springt goed door, springt mooi opwaarts vanuit de schot. Fijne merrie. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel, stap een 7, draf 7,5, galop 7,5, lichaamshouding, balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impulsen 7,5, geeft een totaalscore van 81,5. Aangespannen 7,5, draf 7, lichaamshouding, balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, geeft een totaalscore van 79 punten. Aanleg tuigpaard een 5. Verwacht een Sientje van de Wierbos. Komt aangespannen binnen met Jelle.
van de Meerbos. Een fijn paard. In de stap veel ruimte en activiteit in de stap. De draf heeft ook daar wel ruimte, maar dan mag ze wel meer tot dragen komen. En ze heeft wel veel houding. Ze mist nog eigenlijk een beetje de kracht en de gedragenheid in de draf. En dat zagen we onder het zadel, zagen we dat ook terug in de galopade. Daar missen ze nog wat te veel afdruk en sprong. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Aangespannen voor de stap een 7,5, voor de draf een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls en rijdbaarheid een 7, totaal een score van 77 en als tuigpaard een 5. De stap voor onder het zadel een 8, de draf een 7, galop een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse een 7, schakelen 7, impuls en rijdbaarheid een 7, een totaalscore van 77 punten. Dan gaan we nu kijken naar nummer 2. En dat is Raya van de Maria Louise Hoeve. En Ludo die zal ervoor brengen.
Nummer 2, Raya van de Maria Louise Hoeve. Een sympathiek paard wat zich fijn laat bewerken. Stap geeft veel ruimte, komt goed uit de schouder. Ook mooi actieve achterbeen. De draf heeft veel ruimte. En we zullen nog wel daar het achterbeen iets meer onder de massa willen zien komen. Hè. En daar moet je ook nog wat groeien in zijn kracht. De galop, ja, het beschikt wel weer over mooie kwaliteit. Heel mooi in balans, grote galopsprong. En ja, wat gewoon opvalt, dat iedere sprong blijft gewoon hetzelfde. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel, stap, een 7,5, draf een 6,5, galop een 7, lichaamshouding, balans een 7, souplesse 7, schakel een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 77 punten. Aangespannen een stap een 7, draf een 6,5, lichaamshouding en balans een 7, souplesse 6,5, schakel een 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 74,5. Dan gaan wij verder met nummer 9. Nummer 9, Sophie van de Pannenkoeken. En nummer 11, dat is Salomo van Breunikenwijk.
We hebben gekeken naar nummer 9, Sophie van Pankoeken. Sympathiek paard, om zo te zien. Zo in de stap wel een goede tact, maar mag het voorbeen nog iets meer wegbrengen. Hij heeft wel daardoor wat ruimte, maar ze zou nog wat losser mogen laten. De draf nog wat moeite met balans. En maakt wel houding, maar ze moeten nog net even iets te veel helpen. De galopade, ja, daar missen we de opwaartse sprong. En ze heeft nog wat weinig balans. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7. Het is onder het zadel. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6. Lichaamshouding een 6,5, souplesse 6,5. Schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 72. Voor de wagen zou ze ook iets meer houding en afdruk mogen maken. En meer tot dragen mogen komen in de draf en was ze wat kort in de hals. Maar de stap was verder wel goed. Dus de stap voor de wagen een 7,5, de draf een 6,5, lichaamshouding een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 75,5. Dan verwachten we nu in de ring een nummer 11. En dat is Salomo van Brunwijk.
Stel maar van de Breuningwijk. Telkens als wij de paard binnen zien komen, komt een mooi stoelpaard binnen. Het is wel een paard die de looks heeft. Een paard dat zich op zich ook heel fijn laat bewerken. Waar het wel gewoon in het geheel op aankomt bij de paard dat hij nog kracht mist. Hij heeft echt gewoon nog even wat meer tijd nodig. Hij stapt wel zuiver, maar afgepast. We zullen graag zien dat hij meer door het lichaam stapt en meer uit de schouder stapt. In de draf blijft hij nu nog te veel stuwen. En mist hij ook nog een stukje balans. En dat heeft ook weer met zijn kracht te maken, want we horen hem ook vaak in de ijzers tikken. In de galop zullen we nog meer opwaarts willen zien springen. En blijft gewoon nog wat vlakker in zijn sprong. Dus je zal meer vanuit de schoft die galopsprong omhoog zien komen. Wij hebben dan de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel. Stap een 6, draf 6,5, galop een 6, lichaamshouding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 70 punten. Aangespannen, stap een 6, draf 6,5, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7, geeft een totaalscore van 71 punten. Aanleg als tuigpaard een 5. We zijn wel van overtuigd dat het een leuk paard is en dat gewoon nog meer tijd nodig heeft om in zijn kracht te groeien. Dan gaan we door met nummer 5, Maribel. Die zal aangespannen zijn verrichting doen.
Naar nummer 5, naar Maribel. De stap is heel actief met een sterk achterbeen en veel ruimte. Maar in de draf zouden we hem voor de wagen ook wat meer opwaarts willen zien bewegen. Ze tikt zichzelf ook wel wat te veel aan. En blijft nog wat te kort in de hals, daardoor wat in de neerwaartse beweging. Ze mag er meer in klimmen en het voorbeen daarin ook wat meer wegbrengen. Onder het zadel hadden we dan ook nog de galopade. En in de galop zien we dat het achterbeen wel ondertreedt, maar te weinig nog het gewicht opneemt. En blijft ze nog wat te snel in de bewegingsafloop. De manier is niet verkeerd, maar het blijft toch nog wat te gehaast. En ze mag meer tot het dragen komen. We zien, we gaan de volgende cijfers. Onder het zadel een 8 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop. Een 6,5 voor de houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de rijdbaarheid is een totale score van 75. Aangespannen een 8 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de impuls en de rijdbaarheid, een totale score van 75,5 en als stuifpaard een 5. Dan gaan we nu naar nummer 4 en nummer 6.
We hebben gekeken naar nummer 4, Sophie uit de Westeren. Ja, een paard wat nog heel jeugdig aandoet, wat echt nog gewoon de kracht mist. De techniek is misschien wel aanwezig, maar ja, het mist gewoon echt nog de kracht. En dat zien we terug in de stap. Die is wel correct, maar mag meer uit de schouder, mag meer lossigheid. De draf is actief, maar nog wel wat zoekerig in balans. Dan mag ze daarin onder het zadel wat meer voorbeen maken. In de galopade, ja, dan heeft ze nog wat snelheid nodig. Ze mist wat sprong en vooral linksom. Wat meer moeite met de balans. Ja, dat is gewoon jammer, maar dat denken we echt wel dat dat een stukje kracht is. Een stukje jeugdigheid. Onder het zadel ja, zagen we een beetje hetzelfde. Ze komt te weinig onder de massa met het achterbeen, mist daardoor een beetje het zweefmoment. Dus daarin zijn we tot de volgende cijfers gekomen. Onder het zadel een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop. Lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impulsen 7. Totale score van 72 punten. Aangespannen, voor de stappen 6,5, draf 6,5, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 72,5. En als stuigpaard een 5. Dan hebben we ook gekeken naar nummer 6 met de Meike van het Koetshuis. Een sympathiek paard. Komt in de stap nog net even wat tekort. Wat meer lossigheid willen we dan zien. Wat weinig ruimte. De tak daarentegen is wel oké. In de draf ietsje meer. Zou ze wat meer opwaarts mogen bewegen. Het paard heeft wel afdruk en kracht. In de galopade, nou, dan zien we dat het verschil is tussen links en rechts. Linksom is beter. Rechtsom zouden ze wat meer onderdoor mogen komen. Maar heeft ze wel een mooi voorbeen. Maar het achterbeen mag meer onder de massa komen en wat meer opwaarts bewegen. Voor de wagen zagen we daarin dat ze wat lichtvoetiger was. En vooral in de draf. Daarom hebben we daarin ook wat hogere cijfers. En dat zijn de volgende. De stap een 6 voor het, onder het zadel. De draf een 7, galop een 6,5, lichaamshouding een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6,5, impuls een 7, totale score van 71,5. Voor de wagen aangespannen een stap een 6, draf een 7, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7,5, totale score van 75 en als stuigpaard een 6,5. Dan gaan we nu verder met nummer 8, Ritsen van de Bachmehien.
We hebben gekeken naar nummer 8, Prinsen van Bartlevien. Een paard met veel voorkomen, veel houding en balans. Paard wat zo binnenkomt draven met heel veel afdruk en veel losgelatenheid. In de stap, ja, dat is wel wat kwetsbaar, maar goed, hier zien we wel dat de takt oké is. Het blijft nog wat wisselend, omdat hij nog soms wat verhaast gaat. Dus dat zou nog wat mooier kunnen. Ja, paard wat fijn kan schakelen, met een fijne impuls door de baan gaat. Onder het zadel zagen we die stap ook wat kwetsbaar nog was. En wat meer onder het lichaam door mocht treden, maar in de draf ook een fijne lossigheid en veel afdruk. En in de galopade ook wel sprong en afdruk en ruimte. Maar daar hield hij zich nog net een klein beetje te vast. Paard had wel balans. We zijn dan ook tot de volgende cijfers gekomen voor de stap onder het zadel een 6, de draf een 8, galop een 7, lichaamshouding een 7, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 7,5, een totale score van 77. En aangespannen voor de stap een 6, de draf een 8, lichaamshouding een 8, souplesse 7,5, schakelen 8, impuls een 8 en totale score van 83 en dan stuigpaard een 7. Dan gaan we nu verder met nummer 3 en 14.
We hebben gekeken naar nummer 3, Sanne van het Lansing. Ja, een paard wat nog wel zeg maar wat kracht tekort komt. In de stap nog wat weinig ruimte heeft, wel pragmatisch is, maar gewoon nog wat meer door het lichaam heen mag stappen. De draf heeft wel afdruk en ritme en kan ook wel tot dragen komen, maar willen we nog allemaal net ietsje meer zien. De Galoppade, ja, daar komt ze nog net niet mooi in balans. En wat weinig sprong en ze blijft daarbij nog te strak in de bovenlijn. Voor de wagen zagen we dat die stap ook al nog wat kort was, wat weinig ruimte had. In de draf wel veel afdruk had en ruimte. En dat het achterbeen ook wat mooier onder de massa trad. Dus daarin zijn we tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap onder het zadel een 6, voor de draf een 7, galop een 6, lichaamshouding een 6,5, souplesse een 6, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 70,5. Aangespannen voor de stap een 6, de draf een 7,5, de lichaamshouding een 7, souplesse een 7, schakelen 7,5, impuls een 7,5, een totale score van 77,5. En als stijgpaard scoren ze een 7. Dan nummer 14, Zinnen van het Poppelslag. Doet nog wat jeugdig aan, mist hier nog een beetje de kracht. Maar in de stap had ze wel tact en ruimte en lichaamsgebruik. In de draf nog wat snel in de bewegingsafloop, is nog wat draagkracht. Geeft wel een sympathiek beeld. De Galoppade is nog wat te gehaast. En linksom iets minder sprong en blijft daardoor, mag ze wat meer door het lichaam heen komen. In de aangespannen zagen we ook wel dat ze in het draf, en vooral in het drafgedeelte wat te kort in de bewegingsafloop bleef. Wel heel actief, maar weinig zweefmoment. We komen dan tot de volgende cijfers. Onder het zadel een 7,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop. Lichaamshouding een 6,5. Souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 73. Aangespannen voor de stap een 7, draf een 6, lichaamshouding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls een 7, totale score van 72. En als stuigpaard een 5. Dan gaan we nu naar nummer 7.
gekeken naar nummer 7, Kiana P. Ja, paard wat nog wat jeugdig aandoet. En nog wat in de bewegingsafloop, vooral in de draf, wat snel is. Wat weinig tot dragen komt. Ook daarin nog wat zoekerig is in de aanleuning en de impuls. De stap is wel ook correct. Maar mag daarin ook nog wat meer lossigheid tonen, wat meer bodem maken. En dat zagen we ook wel terug onder het zadel, dat ze wel een goede tact heeft. Maar het mag nog wat meer ook uit de schouder komen. De draf had ze onder het zadel ook een snelle bewegingsafloop. En dat hadden we ook in de galopade onder het zadel geconstateerd. Dat ze nog wel veel snelheid nodig heeft. En om echt ook sprong te maken. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7 voor onder het zadel, de draf een 6,5, de galop een 6, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen 6, impuls een 7, een totale score van 71. Aangespannen voor de stap een 7, de draf een 6, lichaamshouding een 6, souplesse een 6, schakelen 6, impuls een 6,5, totale score van 69, maar een stuigpaard een 4,5. En dan gaan we nu naar nummer 16, naar Mark LM.
Hebben we als laatste combinatie gekeken naar nummer 16, naar Marg LM. En nou, een fijn beeld om naar te kijken. Komt met veel sympathiek beeld. En veel maakt veel houding, veel afdruk in de draf. En heel lichtvoetig. Veel ritme. Het neusje zou er in de draf nog net iets mooier uit mogen. Wat we van de week misschien net iets meer hebben gezien dan vandaag. En de stap is gaandeweg de test wel verbeterd. Bleef wat kwetsbaar, maar ja, we zien wel een tact. Het is wel beter geworden. Het paard is daarin ook wat losser geworden. De galopade was dinsdag net iets fijner nog weer dan vandaag. Maar zeker wel met sprong, zowel links als rechtsom. Er zou nog wat mooier losgelaten misschien mogen zijn. Maar we zien wel dat ze mooi opwaarts kan blijven galopperen. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 8, galop een 7, lichaamshouding 7,5, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls een 8, totale score van een 79,5. En dit was de laatste combinatie van de test 4 van de ABFP. En we willen dan ook weer iedereen bedanken, de ruiters weer bedanken, de manners weer bedanken. En natuurlijk weer de stal ook weer bedanken voor alle goede zorgen. En de eigenaren zeker weer te bedanken. En nou, tot de volgende keer.